Het is weer maandagavond 8 uur, tijd voor een nieuwe aflevering van Opinie. Ik ben Abigail Kemp, van harte welkom. Globalisering is een toenemend en dynamisch proces van economische, culturele en politieke integratie op mondiaal niveau. Door de openstelling van grenzen tussen landen kunnen goederen en diensten zich makkelijker verplaatsen. Het openstellen van grenzen brengt met zich mee dat processen binnen onze samenleving beïnvloed worden door externe factoren, dus factoren vanuit het buitenland. In deze aflevering van Opinie hebben we ook een terzake deskundige om met ons te praten over de invloed van globalisering op tieners. Onze gast voor vanavond is Milton Bishop, hoofdvoorlichting KPS Jeugdzaken. Bishop heeft de graad van Bachelor of Arts in de journalistiek en is reeds 14 jaar werkzaam bij de politie. Hij heeft onder andere als rechercheur gewerkt bij de recherchediensten. Verder is hij motivatiespreker op scholen voor organisaties en individuele burgers. Bishop is al ongeveer 2 jaar aangesteld als hoofd van de afdeling voorlichting en is de landelijke coördinator van de voorlichtingscampagne van de politie. Momenteel zit hij in de afrondende fase van de masterstudie in strategisch management. Kijkers, Milton Bishop. Welkom in ons programma, meneer Bishop. We hebben bewust voor u gekozen om over dit onderwerp te praten. Welkom. Dank u. We zullen direct starten met de eerste vraag. Wat is volgens u het belang van globalisatie? Zeer zeker, als we praten over globalisatie, het belang daarbij is dat zeker er een veranderingsproces teweeg zal worden gebracht binnen onze doelgroep, de jongeren, waarbij wij zien dat zij qua hun denkniveau, qua aanpak van bepaalde zaken, het leerproces, maar ook als we kijken op het gebied van criminaliteit, dat er zeker een verandering teweeg gebracht zal worden, zeker wanneer we gaan linken met de internationale standaarden. Oké, en wat is volgens u het direct proces tussen globalisatie en tieners? Want we kunnen het breed nemen gewoon op de gemeenschap of op het land, maar sect op de relatie tussen globalisatie en tieners. Zeer zeker, als we kijken naar de tieners, dan zien wij dat ze in een heel lastig parket zitten, als ik het zo mag zeggen. Als je tiener bent, begrijp je dat je dan bepaalde zaken wil gaan onderzoeken, zelf op research uitgaan, negatieve beïnvloeding. Maar als we het linken met de globalisatie, zien we dat wij zeer zeker, als wanneer we kijken naar hoe het werk in het buitenland en ook in andere delen van de samenleving, zien we dat het een heel positieve beïnvloeding kan hebben op de jongeren, vooral tieners, wanneer ze keuzes moeten maken. Ja. Als we kijken naar de rol van tieners binnen het geheel van globalisatie, welke positie nemen de jongeren in, maar ook welke positie zouden de ouders moeten innemen en opvoedkundigen? Zeer zeker is het een netwerk, moeten we zeggen. Het moet een keten zijn waarbij ouders, tieners, opvoeding op één lijn staan. En we moeten gaan kijken wat zijn de raakvlakken. Hoe kunnen we dan beter met elkaar gaan communiceren? Het proces moet op gang worden gebracht. En we weten dat tieners meestal hun eigen koers willen gaan. Maar de ouders en de opvoeders moeten daar een heel belangrijke rol gaan vervullen. Zeker wanneer, zonder dat de emotie de boventoon gaat voeren. Maar zeker zullen ze van toegevoegde waarde moeten zijn bij de ontwikkeling, het ontwikkelingsproces van de tieners. Dus de ouders en de opvoeders moeten dan een wezenlijke bijdrage, communicatie, ook wanneer het veranderingsproces teweeg wordt gebracht, moeten zij dan een wezenlijke bijdrage kunnen leveren bij de tieners. En de tieners zelf, zij zijn in een andere wereld. Als u mij vraagt, zij, hun beleving is anders. En de ouders, de opvoeders hebben meer ervaring. En dan moeten ze gaan kijken, oké, hoe kunnen we dan een positieve bijdrage leveren bij de tieners? Ja. Denkt u dat de overheid hierbij ook een belangrijke rol zal spelen? Zeer zeker. De bijdrage van de overheid, ik zal niet zeggen dat het veel te wensen overlaat, maar zeer zeker is het ook aan te bevelen dat de overheid moet gaan kijken wat zijn de randvoorwaarden die we gaan moeten scheppen bij globalisatie, wanneer we praten
over de tieners. Welke bijdrage of welke positieve bijdrage? Nou zeg ik niet dat de overheid geen bijdrage levert, maar om te gaan kijken wat behoeft verandering. Wat kunnen we verscherpen? Of wat zijn de valkuilen? Wat zijn de manco's? Waar schieten we nog tekort als overheid om een wezenlijke bijdrage te leveren? Maar desalniettemin moet de overheid, met alle respect naar de overheid, toch een wezenlijke bijdrage leveren. Los van de NGO's en los van de opvoeders en de individuelen die toch een wezenlijke bijdrage leveren. Sowieso zijn er een aantal factoren, externe factoren, die, die van invloed zijn op het gedrag van jongeren. Kunt u concreet een aantal aangeven die van toepassing zijn op onze jongeren? Laat me zeggen, de social media speelt een heel belangrijke rol. Daarbij, je hebt negatieve en positieve beïnvloeding. Ja. Maar we zien ook op social media dat jongeren of tieners vaak geneigd zijn de positieve kant op te zoeken. Op social media hebben we het over seksueel misbruik, pornografie, cybercrime, criminaliteit, drugsgebruik. Dat zijn allemaal, dat is een van de grootste actoren die een negatieve beïnvloeding kunnen hebben op de tieners. Het gedrag, rolmodel, negatieve rolmodel. Maar je hebt ook positieve dingen op social media. Maar meer zien we dat de social media, internet, Facebook, noem maar op, WhatsApp, live uitzenden van bepaalde seksgetinte berichten, beeldjes, allemaal negatief beïnvloeden zijn op de tieners. En dit werk, dit brengt allemaal negatieve gevolgen met zich mee, met als resultaat dat ze ook negatief in aanraking komen met de politie. Ja, ja. In welke mate zouden we kunnen zeggen dat de huidige generatie tieners, dat er een verandering te constateren is in hun gedrag? Laat me dat zeggen, als we nou heb ik geen wetenschappelijk onderzoek gedaan, maar kijk, vroeger waren wij als tieners, onze groep, of de tieners van vroeger, die nu de mensen die leunen tegen 50 en 60, maybe 45 jaar, er was heel veel sociaal controle. Tieners van nu zijn heel mondiger geworden vanwege de beïnvloeding op social media. Nou zeg ik niet dat je niet mondig mag zijn, maar we zien dat ook het gedrag veel te wensen overlaat. Respect naar elkaar toe. We zien dat tieners, er is geen vrees. We moeten back to the basic gaan, want we zien de negatieve beïnvloeding. Het gedrag van de tieners laat veel te wensen over. Vroeger was er echt controle. En er was meer respect naar de politie, meer respect naar de klasjuf, meer respect naar de ouders. Maar vandaag, als je gewoon een tiener voor de klas, gewoon de juffrouw vraagt naar een relatie, of tieners gewoon seksgetinte handelingen plegen in bijzijn van ouderen. Dus we zien dat de gezagsverhouding nu, tieners, volwassenen, tieners, docent, tieners met de politie, we zien dat de gezagsverhouding heel veel aan het afbrokkelen is. En dat is wel een beetje teleurstellend. Maar en heeft u misschien een idee hoe dat komt? Het kan zo zijn. Kijk, de social media, mensen zijn mondiger geworden. De tijdgeest is ook veranderd. Want Fossi, in de Surinamse, als buurvrouw of buurman, u zei, hey, mevrouw Aboyfi, Britta Pastra, dan weet u bij voorbaat. Er is geen sociale controle meer. Mensen zijn meer gericht op andere zaken. Mensen sporen elkaar niet meer aan. Positief. Vroeger had je de buurman die echt controle deed. Vroeger had je de buurvrouw, de docent. Maar nu zien we dat vanwege samenloop van omstandigheden, dat al die zaken zijn weggevaagd. Mm-hmm. Ja. Hoe zullen we als land hierop moeten inspelen? We moeten back to the basic gaan. En we moeten de tieners, met alle respect, de roede niet besparen. Nou zeg ik niet, nou stimuleer ik niet dat ouders kinderen moeten gaan mishandelen en zo, maar er moet toch, het begint thuis. Het gedrag begint thuis. Ouders, opvoeders moeten hun plaats innemen. En ik zeg, het is niet alleen de taak van de overheid, maar ook de taak van de opvoeder. Niet alleen de taak van de klassenjuf of de overige deskundigen, maar het begint thuis. Back to the basic. We moeten onze kinderen, onze tieners van huis uit beginnen aan te leren. Er zijn normen en waarden. Hou je aan de regels. Zorg ervoor dat je niet meegaat met de negatieve beïnvloeding van vrienden, peer pressure. Iedereen, tieners willen gaan experimenteren. Niet gierig zijn, het seksueel misbruik. En ik denk dat er ook een open communicatie moet zijn, dat het kind bij de naam wordt genoemd. Want vroeger,
Adje, in die goede oude tijden van mijn oma zou men zeggen, jongen loop niet daar, meisje nou wakka dat pa boy op brokken je ai, bij wijze van spreken. Maar nu denk ik dat er die taboesfeer, er heeft nog een taboesfeer over bepaalde onderwerpen waarbij kinderen, tieners het niet thuis horen, maar ze horen het op school, ze horen het over straat, of ze horen het misschien in een discotheek. En dat is een beetje verkeerd. Ouders moeten gewoon openlijk kunnen communiceren met dat kind om het gedrag, vooral het negatief gedrag. Want wat je ook hebt is dat kinderen soms thuis heel lief zijn. En wanneer keur de ouders gedragen. Ze komen uit goede huizen. Mm-hmm. Ouders heel voorbeeldig. Maar wanneer ze op school zijn of op straat, gedragen ze zich als ontembare leeuwen. Dus we moeten toch gaan kijken. Veiligheidskleppen inbouwen. Sociaal controle. Communicatie met dat kind. En ook de actieve participatie van de ouders. Want soms denken de ouders, ik laat dat kind, ze gaat naar zwemles, drumles. Dan is er geen controle meer. Vanuit uw positie als hoofdvoorlichting van jeugdzaken, welke rol of welke invloed hebben jullie op het gedrag van tieners? Wordt er voorlichting gegeven of de jeugdige delinquenten? Jullie komen alleen met delinquenten in aanraking. Hoe begeleiden jullie dat proces? Ten aanzien van delinquenten, dan heb je weer een andere afdeling. Maar als we kijken naar een van de taken van de politie, is dat de politie moet zorgen voor orde en veiligheid, preventief en repressief. Mm-hmm. Wat wij doen, sinds 2017 hebben we een agressieve vorm van preventie. Daarmee zijn we bezig tot op heden. Mm-hmm. Wij proberen zoveel mogelijk de jongeren bewust te maken, de weerbaarheid middels preventie. We gaan naar de scholen, we zijn op de radio, we zijn sinds 2017 gestart met een campagne. Mm-hmm. En laat me u zeggen, we zijn niet in een hoera-stemming, maar we zien dat er nog steeds behoefte is om de bewustwording op gang te brengen, vooral op de scholen. Mm-hmm. Docenten, we zien dat de gezagsverhouding, zoals ik eerder zei, docenten zijn bang. Er is een bepaalde vrees, maar niet alleen bij de docenten, ook ouders vragen zich af. Dus wij zeggen nee, wij geven invulling daaraan om overal, we zijn landelijk bezig, om de preventie te verhogen en het lukt ons aardig, zodat de bewustwording op gang wordt gebracht. Wij zijn niet in een hoera stemming, preventie is meer dat we willen voorkomen dat die gedragingen, die strafbare handelingen, maar ook die onethische gedragingen, wordt gecontinueerd. En wat wij ook doen, we hebben ook de maatschappelijke dienst. Zij zijn deskundig. Als we zien dat het gedrag van de kinderen niet tevreden of niet naar wensen is, dat wij dan de ouders, de docenten, maar ook het kind zelf adviseren om, kijk nou, de politie, we hebben verschillende petten op in de praktijk, maar deskundige begeleiding, ouders, we verwijzen dat kind, gaat u naar de maatschappelijke dienst, gaat u naar de psychiater, gaat u naar een deskundige. We zien ook dat los van het stoorgedrag, dat ook kinderen, tieners, veel verslag zijn aan gokspelen, drugsgebruik, maar ook vervallen in de criminele circuit door andere strafbare gedragingen te plegen. Wat wij doen, zoals ik zei, wij geven continu invulling en de behoefte. Er bestaat nog steeds behoefte om middels preventie, de jongeren aan te sporen. We geven ook motivatiesessies, we gaan ook naar het binnenland en we gaan ook naar de discotheken zijn we geweest. We gaan ieder invalshoek gebruiken waarbij we weten dat jongeren heel veel of op drukke plaatsen zelf, ook in de binnenstad zijn we ook geruime tijd bezig om de jongeren tegemoet te komen. Als Mozes niet naar de berg kan, gaat de berg naar de mensen, ja, zodat ze bewust kunnen worden gemaakt. Elke ontwikkeling kan voor- en nadelen met zich meebrengen. We hebben in de inleiding een aantal zaken al aangehaald. Maar wat is concreet volgens u? Wat zijn concrete voordelen en nadelen van globalisatie op tieners? Zeker. De positieve beïnvloeding daarvan. Tieners kunnen opkijken naar rolmodellen. Ja. Je hebt natuurlijk positief en negatief, tweesporig. Maar zeer zeker kunnen ze bijvoorbeeld kijken, of je hoeft het wiel niet opnieuw uit te vinden, maar kijken wat kan ik daaruit leren? Welke positieve bijdrage kan ik leveren? Hoe moet het? Ja toch, hoe moet het? Hoe kan ik mijn gedrag veranderen? En hoe kan ik de samenleving
positief beïnvloeden. Kijken, je kan kijken wie kan mijn rolmodel zijn, positief. Dat zijn allemaal de positieve zijden van de medaille. En natuurlijk heb je ook, dat zijn de voordelen. Want als je de positieve zijden meeneemt, heb je alleen als tiener voordelen. Je kan een positieve beïnvloed hebben op de maatschappelijke ladder. Je kan een voorbeeld, een rolmodel voor anderen zijn. Je kan anderen motiveren om niet de negatieve zijden of de negatieve kant aan te gaan. Of de negatieve beïnvloeding van derden. En je kan ook zeggen, kijk als tiener, kijk. Met betrekking tot globalisatie, kijk, er zijn positieve kanten. Nadelen of negatieve beïnvloed, natuurlijk de andere zijde. Hoe moet het niet? En we zien juist dat de tieners of mensen gauw geneigd zijn om negatief, bijvoorbeeld pesten, het gedrag, rolmodellen, muziek overnemen, muziek zijn leven als rolmodellen die de samenleving of de wereld negatief hebben beïnvloed. En wat gaat gebeuren? Automatisch ga je dan het model willen overnemen. Bijvoorbeeld als je de hele dag luistert naar gangstermuziek. Wat gaat er gebeuren? Ja. Of bijvoorbeeld je kijkt de hele dag naar filmpjes waarbij je ziet dat er wordt extreem seks bedreven, drugs gebruikt. Wat gaat gebeuren? Je gaat leven in zo'n wereld met alle gevolgen van dien. En dat de tieners dan dat gedrag willen overnemen en vervolgens dat gedrag zullen etaleren. Maar dat wil zeggen dat de media ook een belangrijke rol hierin heeft. Binnen de communicatie zegt men, dan moet ik weer denken aan mijn docent in de tijd, meneer Muntslag. En een van de slogans is, the media is the message. Dus de media speelt een heel belangrijke rol. Ik heb ook gesprekken gevoerd met muzikanten en we zijn daarmee ook bezig om te kijken, muzikanten, artiesten, zij beïnvloeden de samenleving. Ze hebben een bijzondere impact op tieners en zo heeft de media ook impact op de tieners. Positieve boodschap, positieve message, positive vibes, message zullen altijd positieve beïnvloeding hebben op de tieners. Maar negatief, wat brengt de media naar buiten? Gaan we bijvoorbeeld een filmpje vertonen waarbij er extreem geweld wordt gebruikt? Nou zeg ik niet dat er geen filmpje mag worden vertoond waarbij er geweld wordt gebruikt, maar wat is de rode draad? Wat is de boodschap die wij geven naar onze tieners? Hoe kunnen we volgens u de jeugd beschermen tegen deze negatieve gevolgen? Zeer zeker moeten we gaan kijken. We moeten de koppen bij elkaar steken. Ja. Nou ben ik niet op het gebied van beleid maken, maar het is belangrijk dat wij, wat ik mis, een integrale aanpak. Wij moeten niet meer op onze eilanden blijven zitten. De politie heeft natuurlijk een bijzondere taak als we kijken naar preventie. Maar je hebt ook de deskundigen. We moeten beginnen vanaf het gezin. Macro, meso, noem maar op. Het gezin. We komen dan naar de school. Dus alle koppen bij elkaar steken. We moeten gaan kijken hoe kunnen we dit probleem, ik zeg dit vraagstuk, integraal aanpakken. Alle koppen bij elkaar steken. Wat is jouw expertise? Wat is jouw deskundigheid? Nou, ik heb de expertise bijvoorbeeld om voorlichting te geven. Jij bent deskundig op uw gebied. Oké, jij gaat zorgen voor de begeleiding. Ik heb een training gevolgd in Trinidad en Tobago. En ik heb gezien dat de mensen raakvlakken hebben met elkaar. De politie, de maatschappelijke dienst, de deskundige begeleiding. Oké, we moeten gaan kijken. Oké, wat zijn de raakvlakken? Maar vaak genoeg in de praktijk zien we dat wij nog steeds op onze comfortabele zone zitten. En dan kunnen we niet soms samen, we kunnen dan niet samen met elkaar werken. En wanneer het gaat om het kind, wanneer het gaat om veiligheid, wanneer het gaat om criminaliteit, ongeacht uw status, ongeacht uw achtergrond of ongeacht in welke organisatie u zit. Wij moeten de koppen bij elkaar steken om te komen tot een effectieve en doelgerichte aanpak. Ja. Met die krachtige woorden zijn we bijna aan het einde gekomen van dit programma. Aan u nog de vraag om een boodschap te doen aan de samenleving en meer nog gericht op de jeugd, de tieners. Laten we beginnen bij de samenleving. De man van de straat. Ieder, het maakt niet uit welke functie u bekleedt in de samenleving. Belangrijk is, be an example. En we moeten proberen om een voorbeeld te zijn. Als u daar op straat staat en u rookt gewoon marijuana of u stimuleert.
Je hebt ook mensen, volwassenen, die strafbare gedragingen tentoon stellen aan de jongeren. Zie doen, laat doen. Ja. Volwassenen in bijzijn van jongeren, tieners, uitlatingen doen. Bijvoorbeeld gewoon de klassenjuf bespreken en ook negatief bekladden. Wat gaat er gebeuren? Morgen hebben die tieners geen respect meer. Maar ook mensen die op straat staan en uitlatingen doen naar het bevoegd gezag, naar de politie. Disrespect. Wat gaat die verwachten? Als, ik neem een voorbeeld aan mezelf. Als ik als politiefunctionaris in het verkeer, ik rij in het verkeer, overluid muziek, ik bel gewoon, zonder seatbelt. Wat krijg ik morgen op mijn bord? U bent hoofdvoorlichter. Maar u bent niet een exempel. Dus ik wil de mensen oproepen om een voorbeeld te zijn. Liever vanuit uw discipline. Niet een ieder kan op de voorgrond komen. Ja. Niet een ieder kan een advocaat zijn. Niet een, maar zelf vanuit uw discipline. Welke functie u bekleedt in de maatschappij. Is het sterk aan te bevelen. Levert u een wezenlijke bijdrage. Zodat wij de tieners, de jongeren kunnen klaarstomen om over te nemen. En aan de tieners wil ik meegeven, zoals ik altijd zeg, zorg ervoor dat u nooit negatief in aanraking komt met de politie. En laat me het vandaag een beetje stressen. Wanneer we praten over negatieve aanraking komen met de politie, denken mensen altijd, je moet in de gevangenis belanden. Je moet een vonnis op je naam. Nee, zolang je strafbare handelingen pleegt, of u bent van plan te gaan spieken, u bent een van de... Niemand kan tot u praten. U hoeft niet in verzekering worden gesteld, maar u staat ongunstig bekend bij de politie. U wil dat ook zeggen dat u al valt onder de noemer negatief in aanraking met de politie. Dus ik wil de jongeren meegeven, zorg ervoor, de tieners, dat u niet negatief in aanraking komt met de politie. 1. Het gaat u achtervolgen de rest van uw leven. Want na verloop van tijd bent u geen tiener meer. Daar richt ik me nu tot onze doelgroep. Bent u geen tiener meer. Ja. En er zijn geen grappenmakers. Zelfs die mannen van 1 en 1 zijn geen grappenmakers. Er is altijd een moment van serieusheid. En daarom zeg ik de tieners. Zorg ervoor dat u niet wordt meegesleurd met de beïnvloeding van slechte vrienden. Ga niet op onderzoek uit om zaken negatief uit de doeken te doen. Want het gaat je achtervolgen. Na 15 jaar ben je volwassen. Ga je solliciteren naar de betrekking. En wat blijkt? Nee. U bent negatief in aanraking met de politie. Ja. Wat ik ook wil meegeven. Ik zeg het altijd. De tieners, probeer zoveel mogelijk diploma's te vergaren. En er is geen reden om af te wijken van het onderwijsproces. Geduld. Inzet. De intrinsie, je hebt de beïnvloeding ook, de motivatie, je hebt de intrinsieke en de extrinsieke motivatie. Intrinsie, dat wil zeggen, begin jezelf aan te moedigen, ik kan het, ik ga ervoor. En extrinsiek, begin te kijken naar rolmodellen. Begin te kijken naar die man van Rangu, die vandaag minister is geworden. Begin te kijken naar rolmodellen, mensen die vroeger niks hadden, maar toch vandaag aan de dag hebben ze een master, een bachelorgraad. Als zij het kunnen, kunnen de tieners het ook doen. Dat is mijn boodschap naar de tieners toe. Heel hartelijk bedankt voor uw participatie in deze aflevering van Opinie. Het waren hele krachtige en wijze woorden. En ik hoop dat het goed aankomt bij de tieners. Dank u wel. Dank u wel. Zoals u dat gehoord heeft van meneer Bishop, volwassenen, be an example, vooral voor de jongeren. En aan de jongeren was de boodschap ook duidelijk. Zorg ervoor dat je niet negatief in aanraking komt met de politie en altijd het positieve in jezelf blijft zoeken. Dat was het weer voor deze aflevering van Opinie. De herhaling hebben wij op de woensdag en de vrijdagavond om 8 uur hier op GOF TV. Heeft u deze aflevering gemist en wilt u hem alsnog in alle rust bekijken, dan kan dat altijd op de YouTube-channel van het Nationaal Informatie Instituut. Ik bedank u voor uw aandacht en zeg goedenavond. Opinie.